Hallo culinaire vrienden uit Emmen. Wij hebben een nieuwtje, want in het weekend van 6 We gaan september... toch lekker bekken eten? Ja. Oh, dat is het. Ja. Dit niet doen? Hallo culinaire vrienden uit Emmen. Wij hebben groot nieuws, want in het weekend van 6 september Hey, leuk man, 2006... culinair feestje. Ik ben erbij, ik heb er zin in. Toch? Tot dan, hè? Yo. Jo. Ja. Nou. Hallo culinaire vrienden uit Emmen. Wij hebben groot nieuws, want in het weekend van 6 september 2026 gaan we ontzettend... Ben Latte. Wat leuk jongens, volgend jaar een feestje. Lekker culinair, lekker bezig. Top. Dankjewel. Succes hè. Nou, nu gaan wij op zoek naar een geschikte plekje. Ik vind het wel raar dat iedereen het al weet. Ja, ik snap er ook niks van. Ja. Iedereen heeft toch wat te vertellen? Hi. Hoe kan dat nou, Leo? Iedereen weet het al. Iedereen vraagt mij altijd waar ik kom, dus het gaat immers wel door, maar niet door mij. Gelukkig dat heel Emmen het al weet. Ja, want in het weekend van 5 en 6 september 2026... Gaan we hier Emmen culinair organiseren en we zien jullie daar graag. Tot dan. Tot dan. Cheers.